Oh, wat een prachtige kerstavond. Een kerstkoor. Ze klinken prachtig, of niet? Nou ja, dat was onbeleefd. Geen zorgen, kleintjes. Henry is een beetje chagrijnig. Volgens mij vindt hij kerst niet zo leuk. Vertel mij wat. Henry, waarom deed je dat? Snel, laat iemand Matt roepen. Oh, daar is hij. Matt, precies op tijd. Henry heeft de kerstboom omver gereden. Je moet hem aanhouden. Oh, heb je kleine Matt beloofd dat je zou meezingen? Wat ben je, babbelpo? Inderdaad. Supertruc kan Henry ook pakken. Voordat hij kerst verpest voor iedereen. Goed idee. Hoi Carl, dat zijn mooie cadeautjes. Maar we hebben een probleem. Nou, Henry de Herbie haat kerstmis. En hij doet gemeen tegen iedereen. Hij heeft zelfs de grote kerstboom omvergereden. Kan jij hem stoppen voordat hij kerstmis verpest? Perfect. Hoe ga je hem arresteren, Carl? Als een politieauto? Een helikopter? Jij gaat worden de geest van kerst? Interessant. Wauw, is dat een toverstok? Wow. Ik wist het, dat zag ik aan al die vonken. Oké, Supertruc, veel succes! Waar zou Henry zijn? Oh, laten we kijken, Supertruc. Volgens mij heeft Henry dat cadeau gestolen. Pak hem, Supertruc. Laat hem niet ontsnappen. Oh, jammer. Probeer het nog een keer, Supertruc. Geef niet op. Je kunt het. Je hebt hem. Goed werk, Supertruc. Kijk, baby Matt. Supertruc heeft je cadeau gered. Inderdaad. Verontschuldig je tegen kleine Matt en geef zijn cadeau terug, Henry. Want anders laat Supertruc je niet gaan. Inderdaad. Voel je maar heel schuldig. Kijk, het heeft gewerkt. Inderdaad, Henry. Ga maar mee met Supertruc om de kerstboom te maken.
Henry wil het probleem echt oplossen. Perfect. Maar de boom is te zwaar helaas. Kan je iets doen met magie, supertruc? Heb je geen toverkracht nodig? Waarom niet? Ah, begrijp het. Vriendschap en vergiffenis zijn sterker dan welke magie dan ook. Wauw, kerstmagie is heel spectaculair. Echt waar. Oké, dan, Henry. Voel je je nu beter, nu je fouten hebt rechtgezet? Wat wilde je zeggen? Jij ook. Hele fijne feestdagen, Henry. Fijne kerst allemaal. En tot de volgende keer. Carl de Supertruc. Hoi Francis, wat is er gebeurd? Uh-oh, een van je vorken is kapot. Hoe kan je nu dingen verplaatsen? Oh, je moet al het werk voor vanavond af hebben. Je hebt heel hard hulp nodig. Geen zorgen Francis, we kunnen Carl de Transformer vragen om je te vervangen. Hij kan je helpen. Wacht hier, dan haal ik Carl. Hoi Carl, wakker worden. We hebben je hulp nodig. Wakker worden, slaapkop. Francis, de vorkheftruc, heeft je hulp nodig. Kan jij helpen? Perfect, laten we gaan. In welk voertuig word je getransformeerd, Carl? Een vorkheftruc? Natuurlijk! Tijd om te transformeren, Carl. Carl, transformeer! Perfect. Je lijkt bijna op Francis. Laten we naar hem toe gaan. Kijk, Carl. Francis, de vorkheftruc, wacht al op ons. Kijk eens hier, Francis. Perfect. Laten we aan het werk gaan. Perfect. Carl, laat me je zeggen waar je de dozen neer moet zetten. Kom mee. Rechtdoor, daarna naar links. Kijk in de opslagruimte. Ja, daar moeten de dozen heen. Ga maar mee. Goed werk, Carl. Er moeten nog een paar dozen.
Ga zo door, Carl. Perfect. Bijna klaar. Je moet ze uitladen, Carl. Goed bezig, Carl. Nou, je werk zit erop. Heel erg bedankt, Carl. Je hebt de dag gered. Tijd om naar huis te gaan. Doeg, Carl. Tot de volgende keer. Carl, de supertruc. Hoi Ethan, wat is er gebeurd? Je ziet er ziek uit. Gaat het wel? Je hebt wat rust nodig. Maar de bouw voor de brug moet vanavond af zijn en ze hebben je nodig. Oh, kijk niet zo sip Ethan. Het is al goed. We vragen Carl de transformeertruc om je voor een dag te vervangen. Neem jij maar wat rust, dan haal ik hem op. Hoi Carl. Ethan is ziek en de bouw van de brug is vandaag en ze kunnen niet zonder hem. We hebben je hulp nodig. Kan je komen? Perfect. Laten we gaan. Dat is een prachtige plek, Carl. Dus, in wat voor voertuig word je getransformeerd? Een kiepwagen? Natuurlijk! Tijd om te transformeren, Carl. Carl, transformeer! Perfect! Je lijkt bijna op Ethan. Laten we naar de bouwplaats gaan en samen een brug bouwen. Kijk, Carl. Charlie de kraan wacht op je. Laten we die blokken naar de andere kant brengen. Lekker bezig, Carl. Yeah. Tijd om die spullen te verplaatsen. Oh, weet je niet waar je ze uit moet laden, Carl? Geen zorgen, ik laat het zien. Kom maar mee. Ja, ga naar de eerste rechts. Zie je? Daar moet je de spullen uitladen. Er ligt nog een klein beetje.
Ja, dat is het. Laten we ze gaan uitladen. Perfect, Carl. Nog maar een paar. Dan ben je klaar. En je bent klaar. Goed werk, Carl. Heel erg bedankt voor alle hulp. Nu is het tijd om naar huis te gaan. Tot de volgende keer. Hoi, Sam. Wauw. Je hebt heel veel sneeuw geschoven deze winter. De kleintjes vinden het super. Jee, zoveel plezier. Kleine Katie is een echte waaghals. Die sneeuwberg op de berg ligt wel erg dicht bij de kleintjes, Sam. Sam? Denk je dat dit een veilige plek is? Stop! Ga niet naar beneden, kleine Katie. Oh nee. Gaat het goed, kleine Katie? Houd vol. Je zit heel diep in de sneeuw en Sam kan je niet bereiken. Dit is een missie voor Supertruc. Kleine Katie zit vast bij de rodelbaan, Carl. Kan jij helpen? Dat is perfect. In welk voertuig ga je transformeren, Carl? Zo te zien zit er een speciaal wintervoertuig in. Skis en skistokken. En ook sneeuwschoenen. Dat was interessant. Wat zou dat kunnen zijn? Ongelooflijk, Supertruc. Je bent klaar om de dag te redden. Laten we gaan. Geen zorgen, kleine Francis. Supertruc is er. Hij gaat kleine Katie uit de sneeuw redden. Kan je kleine Katie vanaf daar zien? Goed idee, Carl. Laten we wat hoger gaan. Kijk, daar is ze. Ga je dezelfde schans nemen die kleine Katie nam?
Veel succes, Supertruc! Wauw, ongelooflijk! Je gebruikt je sneeuwschoenen om naar kleine Katie te lopen. En hoe krijg je haar uit de sneeuw, Supertruc? Je hebt al veel geschrobbeld vandaag, Supertruc. Kleine Katie, je hebt ons wel laten schrikken. Maar volgens mij heb je wel lol. Dit was me een dag wel, kleine Katie. Nou, de lol is nog niet voorbij. Supertruc heeft een kleine verrassing voor jullie. Het is chocolademelk. Wat lief. Bedankt voor het redden van de dag, Supertruc. En voor een onvergetelijke middag voor kleine Katie. Proost allemaal. Tot de volgende keer.